Voor de buitenlandse gasten onder ons. Geef met gulle hand. Oude fietsen, oude kleren en oude ambachten. Honderden mensen kwamen het weer al op de Flyelfeesten in Nijwanne. Waarom zien jullie er zo uit? Dat vonden we leuk. Ja, omdat wij Naar het Flyelfeest kwamen kijken. Ja, en dan hebben we zelf ook kleren gedaan. Ja. En hadden jullie dit dan gewoon in de kast liggen? Of? Nou, deze heeft mijn moeder Voor zelf gemaakt. mij en mijn broertje Jelmer daar. Voor ons lag het helemaal thuis in Maurik. Maar voor hun denk ik in de kast. Mijn moeder die heeft hem zelf gemaakt. Hoogtepunt wie de komst van de Beierske stoomploeg. Het is een enorme operatie om deze machines vanuit Duitsland hierheen te helpen. Er wie speciaal transport nodig om de 20 ton zware stoommachines naar Nijwanne te brengen. De organisatie wie er dan al 3 jaar mee waande. Dit is de grootste werkende stoomploeg van z'n vier wij in Europa, zeker het Duitsstalige gedeelte. En de Sjösse meer, maar dan ben het Lietseren, dat ben Engelse ploeg, maar dit is een echte Duitse ploeg. En ja, die hebben daar opschadelen na een paar hier en die komt nou met 3 diepladers met ze hierheen komen. Het is speciaal transport, dus het is een hele bult gewicht, dus dit is uniek.